zijn op weg van Aalten uit de Achterhoek naar Dokkum. Dus daar we zijn op bepaalde reden daarheen. Daar staat een hele mooie horlogefabriek. En daar willen we even een kijkje gaan nemen. En natuurlijk gaan we dan even het stadje in. En waar komt u vandaan? Nou, oorspronkelijk komen we uit de Achterhoek. Maar we wonen op dit moment met z'n vieren in Bangladesh. Ik werk voor de Verenigde Naties in Bangladesh. Mijn vrouw werkt voor ook een internationale organisatie in Bangladesh. Houden we ons bezig met de bevolkingsproblematiek en vrouwengezondheidszorg in Bangladesh. En we zijn dus nu voor een maand in Nederland op verlof. En dan nu van Bangladesh naar Dokkum. Dat is ook een hele overstap. Ja, maar nu zijn we het wel gewend, want we zijn nu wel gewend naar die overstap. Het is wel heel mooi hier, dus. Lekker wijd. Dat wijdse van dat landschap, ja, dat hebben we daar niet veel, omdat je daar altijd tussen de mensen zit. Dus ja, dat vinden we gewoon prachtig om hier dan lekker in de natuur te zijn. Bangladesh heeft een veel grotere bevolkingsdichtheid dan Nederland en heeft dus ook een probleem daarmee. En ik werk voor een Verenigde Naties organisatie, UNFPA, United Nations Population Fund, die zich daar dus mee bezighoudt, die de overheid helpt om te werken aan gezinsplanning, te werken aan betere gezondheidszorg en daarmee te hopen dat dus mensen gezonder zijn en daardoor ook minder kinderen krijgen. Ja, en meiden, hoe is dat voor jullie om daar te wonen? Nou, in het begin was het heel moeilijk, want we woonden eerst in Amerika. En dus naar Bangladesh toe, dat is een heel verandering. Dus dat was wel heel moeilijk. Maar na 5 jaar, ja, het is hartstikke leuk daar. En ook al kan je daar niet al de dingen doen die wij leuk vinden, als paardrijden en zo. Maar het is nog steeds heel leuk en daar heb ik al mijn vriendinnen en zo. Wij wensen jullie een hele goede reis en een hele fijne dag in Dokkum. Nou, Ja, dankjewel. Daar zullen we zeker van genieten. Oké, tot ziens.